Ik ben in Rotterdam Bloemhof op Zuid en er is hier iets geks aan de hand. Aan die kant van de wijk namelijk stemt meer dan de helft op de rechtse partijen, op Leefbaar en op de PVV. Maar als ik me dan omdraai, aan de andere kant van het water, nog altijd dezelfde wijk, dan stemt meer dan de helft op de moslimpartijen, op NIDA of op DENK. Eén wijk, twee werelden. En ik ga eens kijken aan beide kanten van het water. Leefbaar Rotterdam. Voor mij heet het hetzelfde, ook ja. Leefbaar Rotterdam. Ja. Het zijn toch echt twee verschillende culturen. Ja. En dan zijn wij eigenlijk, die komen dan bij ons erbij, maar wij zijn weer in ons eigen cultuurtje Hollanders. Ja. En dat, heb, ja, dat blijft toch verschil. Ik geloof in samenwerking, ik geloof in de sociale aspect van het samen zijn. Dus ik ga naar links. Ja. Ik leun naar links. Rechts is Ja, voel me daar niet lekker. Nee? Lijkt net of ik in het buitenland ben. Ja. Vind ik dan, hè. En niet voor de mensen zelf, hoor. Want ik zeg iedereen gedag. Goedemorgen, goedemiddag. Ja, en zijn er zulke mensen tussen. Maar toch andere wereld. Ja, vind ik wel. Ja, ik heb gedaan. Ja? Van mijn schoonvader en schoonmoeder. Voor de hele familie bij elkaar? Ja. Wat heeft u gestemd? Mag ik dat vragen? Surprise! Ja? Ja. Hier in Nederland zijn moslims een beetje, we worden onderdrukt. Dat is geen mening meer, dat is een feit eigenlijk. En dus ik vind NIDA een beetje islamitisch gerichte partij. En daarnaast komen zij op voor mensen die minder verdienen. Om toch een woning, et cetera, voor hun te kunnen regelen. Mag ik het vertellen of... ik ben niet echt van politiek. Vorig jaar was ik te laat. Maar deze keer gaan we voor NIDA, man. Ik heb het een goed gevoel bij. Ik hoop dat hij het ook waar kan maken. En zet hem op, NIDA, dat is het enige wat ik wil zeggen. Ik heb niet veel verstand van politiek, maar ik weet dat Leefbaar hier is. En met Leefbaar krijg je ook Leefbaar regels. En wij zijn ook buitenlanders, hè? We zijn niet allemaal van de blanken. En wat ze ook doen met die huizen, er zijn zoveel dingen dat je kan zeggen, je kan beter NIDA pakken of een andere partij. Want ze moeten voor iedereen opkomen, niet voor één bepaalde bevolking. En dat doet Leefbaar wel. En PVV mag er ook wel zijn, maar als ze gewoon meer dingen hebben voor iedereen, dan kunnen ook mensen daarop stemmen, zou ik zeggen. Wie zegt NIDA? Ja, ik hoop het. Ik hoop het echt. Laat een beetje veranderingen komen, hè. Oké, dankjewel. Dankjewel. Wat hoopt u dat Leefbaar gaat veranderen hier in Bloemhof? Toegankelijkheid van de mensen. Meer met elkaar. Wat alles door elkaar heen. En niet alles. Iedereen zijn eigen standvastigheid. En groen papa. En ik hoop dat we een keertje op gaan houden over alle verdeeldheid. Dat het zou fijner zijn. Want iedereen die elkaar al van tevoren al een excuus hebt of een vooroordeel. Vooral. Dat denk ik. Nou, maar die hebben wij Nederlanders ook een vooroordeel. Ja. En dat moet je gewoon vanaf stappen, want niet iedereen is hetzelfde. Nee. En bij ons heb je ook rotte eieren erin zitten. Ja. U zou het toch wel leuk vinden als die twee werelden wat meer één wereld zou worden? Ja, zeker. Ja, maar met z'n allen Rotterdam-Zuid tegen de overkant van het water. Zou wel beter zijn. Ja, en daarentegen vind ik dat andere culturen de kinderen altijd buiten spelen. En daar blijf ik altijd positief voor. En onze de nieuwe generatie van Nederland loopt alleen maar zo. En zit binnen. En dat doen die andere culturen niet. Want die hebben meerdere kinderen. Ouders gaan ook naar buiten. Dat is veel leuker. Met de bal in principe, de straat op. Ja. Dat is in principe veel leuker. Ik geloof zeg maar in samen. Dus ideologieën samenvoegen. Want we hebben één Nederland, man. Weet je, ze zeggen dat de multiculturele samenleving is dood. Ik geloof dat ook. Maar wij kunnen een andere volk maken, samen. Dat vind ik jammer. Er komen heel veel verdelingen onnodig, man. Maar anyway, ik heb gestemd voor John. Ik geloof dat hij de binding factor kan zijn.